Dis Norman. Wij gaan nu een gebied binnen wat heet de Overberg. Dit is over de berg vanaf Kaapstad. Vroeger was daar een groot behoefte aan vlees, niet alleen groentes en allerlei dingen. En toen hebben daar heel veel mensen hierheen gebracht om boerderijen te beginnen. Met vooral schapenboerderij en dan ook vertarwe of wheat farming. Zijn struisvogels denk ik. Ja, hier rechts. Maar daar is die Sleeping Beauty, daar zien jullie die top van haar. Het lijkt eigenlijk wel redelijk echt. Je ziet die wimpers, je kan die neus ook zien en alles. Maar wij gaan nog dichterbij komen. Dit is bij de gevangenis aan je rechterkant. Hier wil je niet zijn, al is het ook mooi. Wij gaan er zo over 2 minuutjes stoppen wij. Goed, dit rijdt Rolandale. En als je binnenlopen aan die linkerkant kun je zien waar die rooster ook. Zien hier trekt de rook uit die kachel. So hier wordt die brood gebakken. Goedemorgen allemaal. I think we've all had a good time. And kijk, hulle say in German they say, wenn Engel reisen scheint die Sonne. So you must be a bunch of angels because look, the sun has come out. Eh? I really wish you a lovely trip still to Hermanus and Cape Town, Stellenbosch. Enjoy our beautiful country. Mooi gebied. Lijkt echt op een park gezet.
So wij kom in Betty's Bay, binne Betty's Bay, as jy rustig wil woon, kom woon hier. Vroeger hier de Jackass Penguins, de Jackass, natuurlijk in Engels is ook een ezel. Jackass, ja, so die geluid wat hy maak is Wij zeggen pikkewijn, so jy gaan ook woord pikkewijn. Dus zeg jy, ja, maar ander penguins maak hetzelfde geluid. So oké, dan noemen wij het maar gewoon de African Penguin. So vandaar die naam African Penguin. Niet proberen aaien voor iemand gaat wat heel dichtbij komen. Penguin is helemaal zijn vingers, je kunt lekker halve centimeter opgebijten. Nou, ga niet blijven de penguin. Dit is ons stadshuis. Mandela is op die ouend op de leeftijd, hij was 27 jaar in gevangenis. De laatste 2 jaar was hij in huisarrest meer. En nu staat die beeld nog steeds hier. Eerste toespraak als een vrije man. En hij toch de leeftijd van 95 gehad. Hè? Hij was echt noodzakelijk om een vreedzame overgang te hebben. Hij en Bishop Tutu